Vandaag zijn we bij Concert at Zeedorp. Dit wordt gehouden, zoals de naam enigszins zegt, in Zeedorp. Een dorpje vlakbij Kloosterzande. Het is een zomerse dag van gezellige verbinding voor inwoners van Zeedorp, Ossenis, Walenhoek, Knuiterzoek en omgeving. Muziek en een hapje eten, drinken en nog vele andere activiteiten. Maar ook is vandaag de officiële opening van de steiger bij Zeedorp. En daar staan we nu. Er zit ritme in de getaaien en er zit ritme in het heelal. Ik wiegel mee in mijn eigen. Ik heb hier meneer bij me van Grenspark. Kunt u zich even voorstellen, alsjeblieft? Mijn naam is Richard Rosemeijer en ik werk inderdaad voor Grenspark Groot-Saveftingen. Dat doe ik vanuit de provincie Zeeland. Wat is nou het belang van deze dijkoverhang en van die steiger voor de buurt, voor de bewoners, trouwens voor de regio? Ja, kijk, dit is een project Versterkte Scheldekust. Dit hebben we samen met gemeente Hulst gedaan. Dus Grenspark Groot-Saveftingen samen met gemeente Hulst zijn we een traject begonnen waarin we een aantal plaatsen langs de Scheldedijk beet hebben gepakt en zeg maar met de bewoners participatie hebben gedaan. En we hebben daarbij hulp gehad van de architect. En we hebben gezegd, nou, bewoners en architect, bedenk nou eens wat je kunt hier invullen van wat je mist in je leefomgeving. En dan gaan wij kijken of we dat kunnen realiseren. En dat hebben ze gedaan. En wat er eigenlijk uit heel dat traject is, want dat loopt echt van Emmadorp tot Zeedorp. Wat de mensen in de dorpjes missen is eigenlijk toch de verbinding met de Schelde. En wij zijn in al die dorpen eigenlijk die verbinding weer aan het herstellen. En het dorp heeft zelf met het architect een ontwerp gemaakt. En dat is dit hier geworden. En dat is dus de zeesteiger. Waarin zij weer als het ware hier 's avonds of overdag kunnen genieten van dit geweldige gebied. Wat waren de grootste uitdagingen bij dit project? Nou, de grootste uitdaging is dat het toch wel een bijzonder proces is. Waarin je met elkaar weer in gesprek gaat en iedereen wel iets vindt. En we hebben verschillende ontwerpen hier bij de bewoners gepresenteerd. En soms moesten het weer opnieuw beginnen. Maar gaandeweg krijg je toch veel meer verbinding met elkaar. En weet je toch eigenlijk een heel mooi project te realiseren. En ja, kijk zelf. Het is natuurlijk geweldig om hier zo'n steiger zomaar aan de dijk neer te zetten. Maar waar heel veel mensen van kunnen genieten. De bewoners, maar ook de gasten die hier komen. Hoe lang is hier aan gewerkt? Ja, dat is een tijd geweest, een periode van zeg maar een jaar of 2 jaar echt ontwerpen. En dan is het uitvoeren zeg maar een half jaar geweest. Heeft een coronatijd ingezeten waarin die participatie veel minder was. Ja, het kan nooit snel genoeg gaan, maar een zorgvuldig proces vraagt ook tijd. Ja. Ik hoor achter mij heel veel mensen. We gaan zo naar de opening kijken en we gaan zien wat er allemaal gebeurt vandaag. Dank u wel. Ja, graag gedaan. Een oneindig klein dorp aan de dijk. Want er is iets bijzonders in Zeedorp. We zijn daar de koning te rijk. Goed, dan kunnen we over naar de officiële opening. Dan vraag ik... Oh. Ik heb hier net de tekst kunnen vinden waar we het net over hadden. En die is als volgt. Zie de lucht. Hoor het water. Voel het hout. Hier waar alles verbindt. Het zoet en het zout. Zeedorp de Snis. En alles wat je ziet. Kijk, hoor, voel en geniet. Tine Warsje Schaar. Ik stel voor dat jij knipt. Jij bent een anderste. Ik heb Dennis Steijhard bij me en Guido de Pauw, wethouders uit Hulst. Korte vraag, hoe is dit project tot stand gekomen en wie waren de belangrijkste partners? Dennis, daar weet hij wel antwoord op.
Ja, het leuke is het project Versterk de Scheldekust. We hebben overal gehuchtjes langs de Westerschelde. En we hebben als gemeente Hulst samen met de provincie gezegd van dat kan beter, dat kan mooier. Voor de eigen inwoners, maar ook voor de mensen die de streek bezoeken. En zodoende dat we hier vandaag bij het Zeedorp staan, vlakbij Osnisse. En daar hebben we een hele mooie overgang. En die mondt uit in de zee met een steiger. En wie waren de belangrijkste partners die aan dit project meededen? Nou, inderdaad, zoals Dennis zegt, hebben wij samengewerkt met de provincie. En qua uitvoering waren dat voor het houtwerk. Het is allemaal hergebruikt hout. Dus het is opnieuw gezaagd uit bestaande meerpalen. En dat is op zich een goede zaak, denk ik, want dat is recuperatie van materiaal. Dat is gedaan door de firma Van Hezen. En de aannemer die de ankerplaatsen heeft, want zo noemen we ze eigenlijk, de ankerplaatsen heeft aangelegd, is de firma EVS. En er zijn nog soortgelijke projecten gepland in de nabije toekomst? Ja, het zijn allemaal op de dijkovergangen, op Emmadorp, op Paal moeten we nog doen. We hebben ook Walzoorden een hele mooie overgang gemaakt. En nou hier vandaag op Zeedorp. Allemaal op de dijken. De dijken zijn van het waterschap. Dus ook hen zijn we heel veel dank verschuldigd dat ze meewerken aan dit soort mooie projecten. En kan deze steiger dan een rol spelen in het toerisme of in de natuurbeleving? Nou, ik denk zeker in de beleving van onze mooie schelden en van onze mooie ankerplaatsen. Ik denk, het komt hier allemaal bij elkaar. Je hebt een prachtig uitzicht, je hebt de zeevaart die voorbij komt. Je hebt de mensen, je hebt de natuur. Het is gewoon een mooie combinatie om daarvan te kunnen genieten, denk ik. Wat betekent dan nou dit persoonlijk voor u, deze steiger en de dijkovergang? Nou, ik kom uit het buitengebied, ik ben boer van origine. Ik kom heel vaak op de dijk, ik kijk graag naar de Westerschelde. En overal, op alle plekken waar we nou bezig zijn, ben ik heel trots op dat we dat als gemeente samen met provincie en andere partners. En zeker ook de inwoners hebben gedaan, want die hebben de ideeën aangedragen. Die hebben meegeparticipeerd, die hebben gezegd van hoe willen we het. Nou, en dat is dit het resultaat van. En achter ons zie je het machtig mooie resultaat, het is steiger op Zeedorp. Ja. Nou, ik wil u hartelijk bedanken voor de toelichting en nog veel succes en met de verdere ontwikkelingen, wat of er verder allemaal nog te doen is. Gaan we zeker doen en hetgeen wat Dennis aangeeft, ik woon zelf in Walzoden. Ik mag er graag genieten van een mooi schilderij dat elke minuut verandert. Het is een prachtig zicht daar als je op die podiums kunt gaan zitten. Het is gewoon schitterend. Het is echt genieten. Dankjewel. Dames en heren, jongens en meisjes en alles wat ertussen zit. Welkom op Concert at Zeedorp. Met dank aan Jos Kalbo voor het geluid. Windkracht 9 voor het geluid. En we gaan eraan beginnen. Concert at Zeedorp 2025. We hopen dat jullie er veel plezier gaan beleven. En om 11:15 hoor ik al hoe jullie hebben het gevonden. Dus Nicole, wat zeggen wij altijd? Het komt goed. Veel plezier allemaal. If he asks you, was I running? If he asks you, was I running? If he asks you, goodbye, was I running? Tell him I was flying, tell him I was flying. If he asks you, was I... Ik heb hier twee mensen van de organisatie bij me. Kunt u ze even voorstellen, alsjeblieft? Ik ben Hans Rademakers, circusdirecteur, zeg maar. En ik ben Nicole de Waal. Ja. Van wie is dit terrein? Het terrein is van de familie Huigen, waarvan Nicole de helft is, een deel is. En Karel de andere helft. Hey, hoe is nou Concert Zeedorp eigenlijk ontstaan? Nou, zoals vele goede ideeën in het café. Een beetje naar een pintje nog wat napraten en denken van het zou toch wel eens leuk zijn om hier iets te organiseren. Ik zelf was daar niet bij, maar wel Nicole en Karel en Lenno. En heet Zuid-Schalemaai. Als ik maar aanvullen, mijn echtgenoot en Lenno die leek het een heel mooi idee om tussen deze schuren iets op te zetten van een festival. Zodat alle mensen
op de dijk konden gaan kijken. Maar goed, de meesten blijven beneden. Ze blijven hier allemaal lekker plakken. Hey, wat maakt dit concert anders dan een groot festival of grote evenementen? Nou, in ieder geval dat het kleinschalig is, maar dat spreekt eigenlijk al voor zich. En dat het gericht is op de gemeenschap Oosterneerse-Zeedorp, Knuitershoek en al de kleine gehuchtjes die je in de regio hebt. Ook wel daarbuiten, maar vooral toch om hier in het dorp zelf ook zo'n leuk evenement te hebben. En hoe ziet het team achter de schermen er eigenlijk uit? Nou, we hebben een flinke bouwploeg van een man of 10. En die zijn al een halve week aan het bouwen, zeg maar. En daarnaast hebben we ook een hele grote groep van grote groep. Voor SNIS Waardes is dat best groot. We hebben 20 vrijwilligers of zo die van alles helpen te doen. Van bonnen tot bar tot... Ja, ik zie het, die bonnetjes uitdelen, de tappers. Hey, en wat is nou de grootste uitdaging dan? Om dat hier te organiseren, zo aan die dijk bij de zee? Nou, je hoopt natuurlijk altijd op lekker weer. Vorige keer was het iets anders, 2 jaar geleden. Toen hadden we ongeveer rond dit tijdstip, om 4:15 denk ik, een eerste stortbui die ook buienradar niet had zien aankomen. We hopen dat nou niet te hebben. En verder, verkeersbegeleiders, dat is ook een uitdaging om die te krijgen. Wat is nou het ultieme Zeedorp publiek? Het ultieme Zeedorp publiek? Nou, spontane. De Zeedorpenaars die zijn vaak te vinden aan de dijk. Met een hapje en een drankje. En dat begint altijd heel spontaan. Dus ik denk, zo is dit spontane evenement ook eigenlijk een beetje begonnen. Hè? Het is een warme dag vandaag. Ik denk dat er genoeg te drinken is. Wat zou dan het mooiste moment van de dag zijn als u vandaag afsluit? Ja, dat was de vorige keer eigenlijk op het eind van het festival. Degene die het eigenlijk organiseerde, dat je bij elkaar staat en denkt van, gelukt. Het was weer goed dan, het was weer een leuke dag. Ja, en dat je denkt van, het is toch goed gekomen. We gaan het allemaal zien en beleven, dankjewel. Okay, graag gedaan. Okay. Nou, ik heb hier een ijskoman bij me. Hoeveel van die ijskarren heb je zelf? Ik heb er 3 gehad, maar ik heb er al 2 verkocht. We doen alleen deze nog. Oké, dat doe je zelf nou? Ja. Hey, heeft het publiek een voorkeur? Vanille, mokka? De kinderen is vanille aardbeien en de oudere mensen kiezen meestal voor mokka. Ah ja, mokka. Ja, hey. En kunnen ze jou ook inhuren? Of zeg je van nou... Achter een feestje is thuis, dan zijn wij het in te huren voor een avond, voor een verjaardag, voor een jubileum. En dat doen we ook geregeld op het moment, ja. Hey, nou, we gaan het onthouden. Dankjewel. Hier gaat het publiek nog wat verder feesten. Het is dorstig weer, maar er is genoeg verkoeling. En het is zeker de moeite om eens een kijkje te komen nemen naar die dijkoverhang en naar de mooie steiger hier op Zeedorp. Tot volgende keer.